Het is helemaal niet erg om een zanglijntje te bedenken, maar toch heel lang in hetzelfde akkoord te blijven hangen. De pindakaas gegeten. Ja. Ik ben bijna aan het vertellen hoe ze muziek maken, maar Ja, kijk eens. nog meer aan het vertellen hoe ik dat doe. Je bent al jaar jongeren die gaan zich opdoen van het even podium en die kon een talentenjacht meedoen. En daar wie een jury bij en die had op een gegeven moment een paar groepen selecteren en die mij aanspelen op de admiraliteitsdagen. Juist. Ja, oké. Ja, Dan weet ik wel weer meer dan ik dacht. Leuk, ik vond het een divers gezelschap. Dus we hebben bandjes gezien, we hebben dansers gezien, solisten, rappers. En ik hoop dat wat ik ze vandaag heb laten zien en wat ik met ze heb gedeeld over performance, dat het ze heeft aangezet om iets meer lef te tonen en van elkaar te vragen en van zichzelf. En dat ze daarmee wat energie kunnen losmaken die het net naar het hogere level tilt. Ja.